Wat is dit hier alweer? Nou, dit is gewoon een hele grutte hut. Met allemaal verschillende dingetjes. En hoe ben je op het idee gekomen om hier in bouwen te gaan? Nou, dat is een lang verhaal, maar even kort. Nou, we waren dus jachtseizoen aan het doen. En toen gingen we hier ergens verstoppen. En toen dachten we, dit is eigenlijk nog wel een heel mooi plekje om een hut te bouwen. En toen zijn we ooit begonnen. En voor we het wisten waren we hier al. Hoe ben je hier mooi begonnen en hoe heb je het aangepakt? Nou, we begonnen eerst die werkbank die eronder staat. Die was eerst. En toen, toen gingen we die gewoon eerst van ons draaien. En toen gingen wij voor hun hier een andere werkbank maken. Maar toen gingen we samenwerken en toen hebben we dit al maken. En wat vies er zo leuk aan? Nou, ik vind het gewoon leuk, want je kunt gewoon al je energie erin kwijt en het is gewoon leuk om al hier rond te bouwen. Wat ben je met maatje? Een stoeltje. En wat is het plan van aanpak? Hoe maak je mijn stoel? Je moet maar 12 pion en dan een plank erop. En dan kun je weer op zitten. En ben je hier nou een soort fin? Nou, soms wel, maar soms ook net. Want soms ben je al je spinnen en dan kom je net. Soms ben de spinnen ik weer voort of we jagen ze voort. En dan komen binnen wij je weer heel vaak. Ik zou zeggen, je bent toch net benauwd voor een spin? Nee, dat net. Maar dan kom ik gewoon wel heel vaak dat de spinnen zitten. En wat moet het uiteindelijk worden? Heb je nog grote plan? Nou, dat altijd. We willen altijd wel meer bouwen. Dus we hebben altijd nog wel plannen als we eerst niks weten.